Dit mat het broers in de plak worden. Werd IJsselmar en Waadzee net alleen gekeerd worden, maar ook nog eens broek worden als belangen van inkomsten. Aan de poort naar Friesland toe, waar je al optimaal van het water kan genieten. Zowel van het zoete water, IJsselmeer, als het zoute water aan de Waddenzee. Toeristen moeten vieren dat het waardgebied UNESCO werelderfgoed is. En waar kan het nou beter als op de Oosterdijk? Omdat er een zeespiegelstijging aankomt en omdat er steeds meer stormen zijn, moet de afsluitdijk versterkt worden. Maar er komt ook een vismigratierivier om te zorgen dat de vissen weer van zout naar zoet kunnen en van zoet naar zout om te paaien. Nou, die twee projecten, die ga je hier in de expositie beleven. Een totaalbeleving, een toeristenmagneet, een spannend believingscentrum. De verwachtings van het Waddencenter liggen heeg. We gaan ervan uit dat dit rendabel is, door het aantal mensen wat je komt, door het goede product wat we bieden gaan. En dat we de mensen wat snel leren kennen vanuit dit plak van heel Friesland, wat we voor Friesland ik promoten. Minister Cora van Nieuwenhuizen opent het nieuwe pronkstikje van het Rijk en de omliggende provincies en gemeenten. En misschien dat de feestelijke opening het eerst doorbrekken in het hart van de minister en het Rijk met een oplossing komt voor de structurele problemen met de bregen in de Oosterdijk. Nee, dat moet natuurlijk opgelost worden, de toegang. En daar zullen we ook zeker, nu het ministerie hier ook bij betrokken is, daar gaan we aandacht aan besteden.